start. Voor we beginnen willen we eerst een belofte claimen uit het woord van God. That is in John 16:13. Johannes 16, vers 13. John 16:13, the Bible says, "Howbeit, when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth, but he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come." Maar wanneer die komt, de geest van de waarheid, zal hij u de weg wijzen in heel de waarheid. Want hij zal niet vanuit zichzelf spreken, maar wat hij gehoord zal hebben, zal hij spreken en de toekomstige dingen zal hij u verkondigen. So, last Sabbath we were studying how to prove that Sister White belongs to the biblical canon, purely with the Bible. Ja, vorige week hebben we bestudeerd over Ellen White en hoe je kan bewijzen dat haar schriften horen bij de Bijbelboeken, puur vanuit de Bijbel bewezen. So just as a short review, you have some biblical patterns throughout the Bible with the prophets. Een korte herhaling hierop, wat we hebben gezien, is dat er een patroon in de Bijbel zichtbaar is. So we just saw that God gives a prophecy and there are two prophets involved. God geeft een profetie en er zijn altijd twee profeten die daar een deel in hebben. One at the beginning and the other at the end. Eén aan het begin en de ander aan het eind. The first one announces the time prophecy. De eerste profeet kondigt de tijdprofetie aan, But because the prophecy is for a long time, maar omdat de profetie lange tijd op zich laat wachten voor de vervulling ervan komt, the prophet dies. sterft de profeet die het aangekondigd heeft. So prior to the fulfillment of the prophecy, En dus kort voordat deze profetie in vervulling moet gaan, the Lord raises another prophet to announce the fulfillment of that prophecy. dan wekt de Heer een volgende profeet op die de vervulling daarvan aankondigt. And we gave a few examples. We hebben verschillende voorbeelden daarvan gezien. We gave the example of Enoch and Noah, Methuselah and Noah. Methuselah en Noach. We gave the example of Abraham. Ook het voorbeeld van Abraham. God gave him a prophecy of his people being slaves for 400 years. God gaf hem een profetie dat zijn volk 400 jaar in slavernij zou zijn. But he didn't see that prophecy coming to pass because he died. Maar hij stierf ondertussen en zag niet hoe dat in vervulling ging met de redding van zijn volk. Also, then he announced he was the first prophet that received the prophecy, the time prophecy. Hij kreeg de tijdprofetie. So the fulfilling prophet would be who? Maar wie kondigde de vervulling aan? Moses. Dat was Mozes. So that's the pattern. So you have the same pattern with Jeremiah giving a prophecy of the captivity. Hetzelfde zien we bij Jeremia. Hij gaf de profetie over de ballingschap. But he prophesied that Israel will come back after 70 years of captivity. Hij kondigde ook aan dat ze na 70 jaar terug zouden keren naar hun land. But he died in the meantime. Maar ondertussen stierf hij. So all the prophets God will raise to announce and work out the fulfillment of Dus that prophecy. andere profeten werden opgewekt om aan te kondigen dat de vervulling nabij was. So you have for a time prophecy you have two sides. Dus je hebt altijd bij tijdsprofetieën heb je twee. The prophet that announces the time prophecy, Degene die het aankondigt, then he dies. hij sterft. Then the prophet that announces the fulfillment of the prophecy. En de profeet die de vervulling dan vertelt, aankondigt. All right, then we gave the question that Daniel, the Lord gave many prophecies to Daniel. Daniel kreeg veel profetieën. And so Daniel prophesied, you know, the first pillar of our faith. Hij sprak over de pilaren van ons geloof. Yeah, Daniel 8:13. In Daniel 8 vers 13. And he said unto me, unto 2,300 days, and then shall the sanctuary be cleansed. Tot 2300 avonden en morgens, dan zal het heiligdom in rechte staat hersteld worden. All right, that's the longest.
time Dat prophecy. is de langste tijdprofetie in de Bijbel. And you have two sides of it. En ook daar heb je twee kanten. The first side is obviously Daniel, Daniel die het aankondigt, die deze profetie ontving. right? God gave the prophecy to him. God gaf hem de profetie. So he died, Hij stierf. but the prophecy goes till 1844, right? Maar de profetie duurt, die 2300 dagen, tot 1844. When was the full biblical canon compiled? Maar wanneer werden de Bijbelboeken al afgesloten? When Jesus came, Toen Jezus kwam. Dus yeah, then we had the Old Testament. je had het Oude Testament toen Jezus op aarde was. And the New Testament was compiled within the first century. En het Nieuwe Testament was afgesloten in de eerste eeuw. So the prophet that God will raise to announce the fulfillment of the 2300 days cannot be in the biblical canon because he closed in the first century. Daarmee moeten we dus ook de profeet die de vervulling van deze profetie aankondigt, niet binnen de Bijbelboeken zoeken. Want dat kan niet, want die was al afgesloten in de eerste eeuw. So how do you know that that was the right prophet God was calling to announce the fulfillment of that prophecy? Dus hoe weten we nou dat zij dan de juiste profetes was die door God geroepen was om de vervulling van deze profetie van Daniel aan te kondigen? Because the prophet is not speaking about anything else than the prophecy of the former prophet. Omdat waar deze profeet dan echt de nadruk op zal leggen en daarover zal hebben, is de profetie die door de aankondigende profeet al was gedaan. All right. So, the 2300 days began in 457. Dus de 2300 avond- en morgensprofetie begon in 457. Yeah, and of course you have many details in the process, but let's Er make it zijn een simple. heleboel details, maar we houden het even simpel. So it reaches 1844. En het komt uit in 1844. The first prophet that announces it is Daniel. De eerste profeet die het aankondigde was Daniel. So, and then you reach 1844. So around 1844, Dus rond 1844 the Lord will raise someone zou de Heer iemand opwekken announcing the fulfillment of the text of Daniel 8:13. die dus het zou hebben en dat aan zou kondigen van Daniel 8, vers 13. And he said unto me, Hij zei tegen mij, unto 2300 days, then shall the sanctuary be cleansed. 2300 avonden en morgens, dan zal het heiligdom in rechtsstaat worden So, hersteld. and what's the cleansing of the sanctuary? En wat was de reiniging van het heiligdom? That was the process done in the most holy place. Het was het proces wat in het allerheiligste plaatsvond. So then the teaching from the true prophet would be the announcement of Jesus going from the holy to the most holy place. Ja, dus wat zou dan het thema zijn van profeet die dit aankondigt? Dat zou zijn dat Jezus overgegaan is van het heilige naar het allerheiligste in het hemels heiligdom. Now, here we have something also very interesting. En hier hebben we ook iets interessants. Very interesting. Heel interessant. That not so people know about. Dat niet zoveel mensen weten. Around that time, Rond die tijd, I mean 1844, rond 1844, Satan had already noticed the pattern God was using. Satan die had al lang het patroon in de gaten, zoals het in de Bijbel voorkomt. Right? So around 1844, he also raised other prophets. Dus rond 1844 zorgde hij ook voor To profeten, create confusion, you know? om verwarring te stichten. All right. That means he understood something. Het betekent in ieder geval dat hij één ding heel goed begreep. How was Satan then counting or calculating the 2300 days prophecy? Hoe berekende hij dat dan, die 2300 avonden en morgens? There is only one answer. Er is maar één antwoord. He was using the day-year principle. Hij gebruikte het dag voor een jaar principe.
Anders had hij daar niet opgekomen. Do you see that? Ziet u dat? Because he's raising prophets around 1844 when he knew God also will raise one at that time. Want hij wekt profeten op rond die tijd, omdat hij weet dat God ook een ware profeet Alright. zal roepen in die tijd. Now, what that means? Wat betekent dat? It means that prophecies being studied or interpreted Het betekent dat profetieën die bestudeerd en uitgelegd worden, based on a literal calculation gebaseerd op een letterlijke berekening. are wrong. Huh? Are wrong. Wrong. Zijn verkeerd. Verkeerd. Yeah, little bit Dutch here and there is not bad. Now, why the day-year principle is essential to understand this issue of the gift of prophecy? Waarom is dit dag voor een jaar principe zo belangrijk om de interpretatie van Bijbelse profetie te begrijpen? Because you see many others interpreting Bible prophecy and then launching it into the future. Want je ziet heel veel mensen die de profetieën nemen en het in de toekomst leggen. They could be sincere brothers and sisters. Het kunnen hele oprechte broeders en zusters zijn, But this way of Bible studying is from the Jesuits. maar deze manier van studeren en van Bijbelse interpretatie komt van de Jezuïeten. Now, and of course the devil knows that it is wrong. En de duivel weet dat het verkeerd is. If he will have applied the 2300 days prophecy literally, Als hij de 2300 avonden en morgens letterlijk had toegepast, then he wouldn't come up with false prophets around 1844. dan zou hij met al die valse profeten niet zijn gekomen in 1844. Then it would be much earlier. Dan zou dat namelijk veel eerder zijn geweest. Do you understand that? Kunt u me volgen? But because he knew that the day-year principle, which is one year for a day, Ja, dus omdat hij dus dat dag-jaar-principe kende, daarom kwam hij ermee voor de draad rond 1844. is God's way of interpreting the Bible based on symbolism. Is Gods manier van uitleggen in de Bijbel gebaseerd op symbolen. So he counted the prophecy that way. En hij heeft de profetie net zo uitgelegd And qua tijd. he had the right timing. En hij was dus precies op tijd, qua tijd. All right, there it shows that the thief is caught by his own doing. Ja, dus de dief wordt gepakt door zijn eigen wijze van doen. So same right here. Ja. Now, what is the other identifying mark? Wat is nog een identificatie kenmerk? That all the prophets that he rose, Alle profeten die hij opwekte, none spoke about Daniel 8:13. sprak geen nee over Daniel 8, vers 13. Let's see a few examples. We gaan een paar voorbeelden zien. And of course, you know that visions must comply with biblical patterns. En we weten dat de visioenen die mensen krijgen, die moeten overeenstemmen met de Bijbel. Right? Now, here we have the prophet of the Mormons, Hier hebben we de profeet van de Mormonen. 1820, that's around 1844. Dat was 1820, ook rond die tijd. You see, and now that vision, let me see if I can, oh yeah. One of them is Jesus and one of them is God the Father. Hier, hoe ze het voorstellen, is de ene als Jezus en de ander als God de Vader. Both came down to earth to talk with. Allebei kwamen op aarde om te spreken met mensen volgens dit visioen. Now, does this vision comply with the biblical patterns? Stemt dit visioen overeen met het Bijbelse patroon? Where do you see a vision in the Bible Waar ziet u in de Bijbel een visioen where God the Father and God the Son both come down to earth at the same time to speak to someone? waar God de Vader en Jezus beide naar de aarde komen om met mensen te spreken? So it doesn't match the biblical criteria. Dus het is niet gelijk met het Bijbelse criterium. All right. Now, among other things, but all right.
Now, these are some golden plates, what they call the Book of Mormon. Ja, ze hebben het dus over het boek van de Mormonen. And so that was the whole thing about, it was not about Daniel 8:13. Het ging niet over Daniel 8, vers 13. It was about something else. Over andere dingen. Yeah, all right. Okay, then he has to translate that book in golden plates into English. In ieder geval, hij zou het boek met de gouden bladzijden zou die dus vertalen. And of course, why it is, I mean, one of the signs in the Bible of a true prophet Een van de tekenen die de Bijbel geeft over een ware profeet, is that the prophet's teachings dat de leer van de profeten will not appeal to the carnal inclinations of the heart. dat hij geen, wij zeggen, geen appel doet op het vleeselijke hart. So, but with this we see some polygamy going on, Hier zien we polygamie among other things. en andere dingen. Now, this was another prophet. Now, notice the date when he was beginning his work. Hier zie je nog een profeet uit die tijd, Andrew Jackson Davis. En je ziet weer de tijd. It's also around 1844. Ook weer rond 1844. All right. No time to read everything. Notice this one. Hier heb je Charles Russell Taze. Watchtower Society, also around 1844. Dat is van de Jehovah Getuigen. Is ook rond die tijd. And all right. Now, notice that this one here is telling a similar thing what people believe today about Jerusalem. En hier vertelt hij iets wat eigenlijk vrij veel hetzelfde is als wat mensen tegenwoordig nog geloven over Jeruzalem. People today are dispensationalists. Want mensen geloven in de dispensatie van Israël. What that is? Ja, en hij gaat het uitleggen. That is that Israel is still the Holy Land. Ze geloven dat Israël nog steeds het heilige land is. Jews is still the people of God. Het volk van God. And that the Antichrist will reign for 3 years and a half in Jerusalem in the future. En dat de antichrist 3,5 jaar in Jeruzalem zal regeren in de toekomst. Now, why 3 years and a half? Waarom 3,5 jaar? Because they don't count one day for a year. Omdat ze niet het jaardagprincipe gebruiken in de uitleg van de They profetie. count one day for one day. Dus one day is one day. Yeah, Ja, dus ze nemen letterlijke dagen. and that is Jesuitism. Dat komt van de Jezuïeten. And the throne of that Antichrist happens to be where the Golden Dome is in Jerusalem, where the temple was. Ja, en ze kijken dan naar de plek waar, zal ik maar zeggen, die moskee staat met die gouden koepel. You know, and that's why they need a third temple, right there in that spot. En op diezelfde plek hebben ze daarom een derde tempel nodig. So that is dispensationalism, and dispensationalism is also from the Jesuits. En ook dat hele idee over Israël komt ook van de Jezuïeten. So do you see, when you watch the news and you see Israel being attacked, and then all the evangelical and the Protestant world in America backing up Israel. Ja, en wat je dus ziet is dat als Israël aangevallen wordt, dan al die christenen in Amerika die gaan eigenlijk direct Israël supporten. That clearly shows that all the Jesuit work is done. En dat laat alleen zien dat het werk van de Jezuïeten heel succesvol is. Now, that's the Protestant world. Dus de protestantse wereld ondersteunt het allemaal. And unfortunately also the Adventist world. En ook velen in de adventistische wereld. There are divine services that are turning into Jewish kind of services in Seventh-day Adventist churches. Er zijn al meerdere adventkerken waar de diensten steeds meer volgens het Jodendom worden ingericht. Elders and pastors and people have complained. Ouderlingen en ook predikanten die hebben zich beklaagd To local conferences. bij de conferenties. And when I mean at Jewish services, I
I also mean with the dressing, with the long dressing and all that attire that they have. Ja, en ik bedoel dan ook, ze hebben dan ook die kleding dragen ze precies zoals The local in Joodse conferences dingen. don't see anything wrong in that. En de lokale conferenties, ze zien daar geen probleem mee. Dispensationalism. Maar het is wel hetzelfde, het ondersteunen van Israël en van dat gedachtegoed. It's Jesuitism. Het komt van de Jezuïeten. All right. Now, here's another one, also around 1844. Hier hebben we ook iemand rond die tijd, Mary Baker, Eddie. This one also around 1844. Edgar Casey was ook rond 1844. And so, all right. So we have a few of these false prophets around 1844. Dus er zijn meerdere van de valse profeten rond 1844. Now, I would like to say that that true prophets Ware profeten speak according to the law and to the testimony. spreken in harmonie met de wet en de getuigenissen. Let's see. And probably you know Isaiah 8:20. Jesaja 8, vers 20. And with this, I want to say that a prophet has similarities with a preacher or a pastor, or a layman, whoever is prophesying. Ja, in die zin zijn er gelijkenissen tussen predikanten en profeten, waar ze zich aan te houden hebben. Now, who prophesies? Wie profeteert? When God's people is studying God's word and Als Gods volk zijn woord onderzoekt is predicting something for the future based on God's word, en iets voorzegt, gebaseerd op het woord van God, he is prophesying right there. dan profeteert hij. So the indications that we will see now are for prophets, Dus dit stukje is van toepassing op profeten, as well as for ministers, preachers, pastors, laymen, maar ook voor predikanten en lekenwerkers. whoever is taking the pulpit. Wie er spreekt All right. op de kansel. Now, if we go to Isaiah 8:20, Jesaja 8, vers 20. and to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Terug naar de wet en het getuigenis. Als zij niet overeenkomstig dit woord spreken, zal er voor hen geen dageraad zijn. Het Engels zegt, is dat omdat er geen licht in hun is. All right. Now, I want to go to the book of Ecclesiastes. In het boek Prediker, I know you know this text in chapter 9. ik weet dat u dit kent, Prediker 9, Verse 6. vers 6. And their love and their hatred and their envy is now, verse 5. For the living know that they shall die, but the dead know not anything, neither have they any more every word, for the memory of them is forgotten. Ja, hier staat het, Prediker 9, vers 6. Ook hun liefde, ook hun haat, ook hun afgunst is al vergaan. Ze hebben geen deel meer voor eeuwig aan alles wat er onder de zon plaatsvindt. So Gaat true over de doden. prophets don't talk to the dead. Dus ware profeten spreken niet met de doden. Let's go to 1 John. In Johannes, 1 John chapter 4. in Johannes 4, An identifying mark of a true prophet is that the true prophet has the true doctrine. een ander kenmerk van een ware profeet is dat hij de juiste leer heeft. So a true prophet, we can also say a true preacher sent from God. We kunnen ook zeggen een ware prediker, A true door God preacher, gezonden. minister, pastor, elder, or layman, Als of het nou een predikant of een lekenwerker of een ouderling is, if he is sent of God, als hij door God gezonden is, then he will teach the right doctrines given us.
dan zal hij ook de juiste leerstellingen verkondigen. If the prophet or preacher or pastor Als de profeet of de prediker, leekwerker, is not teaching or preaching the right doctrine, niet de juiste leer verkondigt, then he is a false prophet or false preacher. is die of een valse profeet of een valse predikant. Noem maar op. False prophets and false preachers Valse profeten, maar ook valse predikers, must be taken down from the pulpit. moeten ontslagen worden. Ja, weg van de kansel. Yeah, that's what it is. Dat is wat het is. Now that's according to God's word. Dit is naar het woord van God. Niet Nou, omdat ik het zeg. Now, and those prophets had to be stoned. En deze profeten die dat deden, werden gestenigd. All right. Today we will not stone them, Vandaag zullen we ze niet stenigen, but they should not be taking our pulpits. maar ze moeten ook niet op de kansel gelaten worden. All right. So, an identifying mark of a true prophet is the true doctrine. Dus een kenmerk van een ware profeet is dat hij de ware leer verkondigt. 1 John chapter 4, In Johannes 4, the Bible says in verse 2, vers 2. hereby know ye the Spirit of God, every spirit that confesseth that Christ is come in the flesh is of God. Hieraan leert u de geest van God kennen. Elke geest die belijdt dat Jezus Christus in het vlees gekomen is uit God. All right. So a true prophet, a true preacher, pastor, layman, Dus een ware profeet, een ware leekwerker, prediker, will teach and preach that Jesus Christ came with a sinful flesh and sinful nature. zal dus prediken dat Jezus met een zondige natuur is gekomen. A false prophet and false teacher and false pastor Valse profeten, valse predikers will advocate that Jesus came with unfallen nature. zullen dus prediken dat Jezus Christus gekomen is met een ongevallen natuur. Do you understand that? Begrijpt u dit verschil? Unfallen nature is not flesh. Een ongevallen natuur is niet vlees. All right. So, do we have people today taking our pulpits and teaching that victory over sin is no longer possible? Hebben wij tegenwoordig mensen die op onze kansels prediken dat overwinning over de zonde niet mogelijk is? Why? Waarom gebeurt dit? Because Jesus came with the unfallen nature of Adam. Omdat ze zeggen, Jezus Christus kwam in de ongevallen natuur van Adam. All right. So those false prophets and false preachers Dus deze valse predikers must be taken down. moeten ontslagen worden. All right. Now, if we go to James, Als we naar Jacobus gaan, what is the lifestyle of a true prophet? wat is de leefstijl van een ware profeet? James chapter 5, Jacobus 5, verse 10. vers 10. The Bible says, take my brethren. Mijn broeders, James 5, verse 10, take my brethren, the prophets, Jacobus 5, vers 10. Mijn broeders, neem tot een voorbeeld. who have spoken in the name of the Lord for an example of suffering, affliction, and of patience. Dus neem tot een voorbeeld van het lijden en van het geduld de profeten die in de naam van de Heer gesproken hebben. Have you ever watched these Protestant preachers? Heeft u gekeken naar deze naar protestantse predikers Swimming in money, die zwemmen in het geld, large churches, reusachtige kerken collecting thousands of dollars in a Sunday? en ze verzamelen duizenden dollars op ene zondag? Having private jets Ja, met privévliegtuigen to preach the gospel around quicker.
om het evangelie sneller te prediken. You see? Now, the sign of a true prophet Maar het teken van een ware profeet is that his teachings and his writings is dat wat hij leert en wat hij schrijft and his lifestyle en zijn leefstijl, is of self-denial and cross-bearing. ja, dat heeft te maken met de zelfverloochening en het dragen van het kruis. Okay? Now, therefore, as a prophet is similar to a pastor or a preacher, Omdat een profeet gelijkenis heeft met een prediker, so the life of the pastor and the life of the preacher dus het leven van een prediker needs to be in harmony with self-denial and cross-bearing. moeten in harmonie zijn met het kruisdragen en zelfverloochening. So I will give you some practical examples. Ik geef een paar praktische voorbeelden. Sister White says that we should buy quality things, Zuster White schrijft dat we dingen van kwaliteit moeten kopen, but these quality things should match the principles of humility and simplicity. maar moeten tegelijkertijd ook in harmonie zijn met ja, een simpel leven en nederigheid. So a true pastor and a true prophet Dus een ware profeet, een ware prediker, cannot be driving ostentatious, luxurious cars kan niet overdreven luxe auto's gaan rijden. because it's not matching with the biblical criteria. Want het is niet in overeenstemming met de Bijbelse criteria. It also should not have a lifestyle, a status of financial lifestyle of the wealthy. Ja, en ook geen status onder de rijken in die zin. You know, in some countries, In sommige the landen children of the pastor are in institutions or schools zijn de kinderen van predikanten in scholen that most of the children of the church cannot afford. die de meeste andere kinderen in de gemeente zich niet kunnen veroorloven. They are in an upper class. Ze zijn de topklasse. Now, that pastor is not a true pastor. Dat is geen ware predikant. Now, in other words, Met andere woorden, Jesus said Jezus zei that the Pharisees and the scribes over de fariseeën en schriftgeleerden, loved the chief seats in a synagogue. ze houden van de vooraanstaande zetels in de synagogen. You see some of these old churches in some countries that the people that are most wealthy, In sommige landen zie je dat in de kerk er een aantal speciale stoelen zijn voor diegenen die het rijkst which zijn. that gives them influence in the church, Waardoor ze veel invloed hebben in de kerk. the pastor, his family, De predikant en zijn gezin, they're not sitting somewhere there in the back. ze zitten niet ergens achterin. You're somewhere in the middle with the rest, mingling with the others. Ook niet in het midden met de anderen. No, in the chief seats, the Bible says. Ze zitten in de vooraanstaande zetels, zegt de Bijbel. Right? A pastor does not do that. A pastor that is called of God, that is sent of God, and And- that lives with God does not do that. Een prediker die geroepen is door God doet dat niet. All right. Now, the other identifying mark Het andere kenmerk in Jeremiah. in Jeremia. Jeremiah 23. Jeremia 23. Jeremiah 23, Jeremia read- 23, verse 16. vers 16. Thus saith the Lord of hosts, hearken not unto the words of the prophets that prophesy unto you. Zo zegt de Heere van de legermachten, luister niet naar de woorden van die profeten die tot u profeteren. They make you vain, they speak a vision of their own heart and not out of the mouth of the Lord. Zij geven u ijdele hoop, ze spreken een visioen uit hun eigen hart, niet uit de mond van de Heere. Verse 17. Vers 17. They say still unto them that despise me, Steeds zeggen zij tegen hen die mij verwerpen, the Lord has said, ye shall have peace, and they say unto everyone that walketh after the imagination of their own heart, no evil shall come upon you.
De Heere heeft gesproken. U zult vrede hebben en tegen ieder die in zijn verharde hart voortgaat, geen onheil zal over u komen. So, what is the characteristic now of a false prophet? Dus wat is het kenmerk hier van een valse profeet? A false prophet, false pastor or false preacher Een valse profeet, een valse prediker, will bring vain and smooth things to the zal flock. hele aangename woorden brengen You know aan de kudde. those light sermons that you came out the same way you came in. Die oppervlakkige preken, waardoor u hetzelfde naar buiten gaat als dat u binnen bent gekomen. The same way as God said, go to the country, and he said, that's for later. You can stay here in the city. God die zegt, ga op het land wonen. En u zegt, het is niet zo erg, dat is voor later. Ik blijf in de stad. You can still eat meat and chicken and fish. U kunt vlees en kip en vis blijven eten, is allemaal geen probleem. That's not salvational. Dat is geen deel van de reddingsboodschap. The pandemic is in the pipeline and it's towards the end. Ja, But it's not the end. De pandemie zit in de pijplijn, maar het einde is het nog niet. It's good to exercise, but Ja, weet u, het is goed om te bewegen, maar these are false preachers, false pastors. dit zijn valse predikers, God valse herders. says, if you eat meat, Want God zegt, als je vlees eet, as a Seventh-day Adventist, als Adventist, you may not enter the kingdom of heaven. kunt u het koninkrijk vergeten. This is of a true preacher. Dit is wat de ware prediker zal A zeggen. false preacher will say, you can still eat it, it's okay. Een valse prediker zegt, het is oké. Eet lekker wat u wil eten. Now, when you go to a Protestant church, Als je naar een protestantse kerk gaat, that is the very same thing that happens. is dat precies wat gebeurt. In verse 17, the false prophet is saying, you shall have peace. In vers 17 zegt de valse profeet, u zult vrede hebben. When the doom of captivity, of death and sword was coming, Terwijl het zwaard en de dreiging van ballingschap voor de deur stond. what are we doing in our own churches? Wat doen wij in onze eigen gemeente? Did we warn the people not to take the vaccine? Waarschuwen we de mensen ervoor? Neem het vaccin niet. Or did we say, the vaccine is good and Of zeggen we, het vaccin is goed, gaat uw gang. we are taking in a gospel similar as evangelical Protestant churches. Wij nemen een evangelie aan wat hetzelfde is als de protestantse wereld. Now, because we do that, Omdat wij dit doen, we are drinking the wine of Babylon. drinken wij de wijn van Babylon. What is Babylon? Wat is Babylon? That I like about God. En weet u, daar hou ik van God. The second angel's message, Babylon is fallen, De tweede engelboodschap, Babylon is gevallen, refers to the Protestant churches that rejected the message of William Miller. heeft betrekking op de protestantse gemeenten die de boodschap van William Miller verwierpen. In that text, Babylon does not refer to the papacy. In the die second tekst, angel's message. in de tweede engelboodschap, verwijst het woord Babylon niet naar de katholieke kerk, It refers to the Protestant churches. maar naar de protestantse kerk. Therefore, in our three angels' messages, Daarom in onze 3 engelboodschap the Lord tells us, vertelt de Heer ons, and we believe, en wij geloven, that the Protestant churches are Babylon. dat de protestantse gemeenten ook Babylon zijn. And that made it so painful and so difficult for the Adventist church to join in ecumenism. En als we dat echt zouden geloven, dan zou het ook heel pijnlijk zijn voor Adventisten om deel te hebben aan de ecumene. Because it's direct condemnation Want het is eigenlijk een directe veroordeling and not soft one. en geen zachte. But yet,
Maar toch. We taking on their service style. Maar wij nemen wel heel veel over van hun manier van diensten. Their worship style. Van de manier van aanbidding. They be in Babylon. Wie? They be in Babylon. Ja, terwijl zij bij Babylon We horen. drink the wine of Babylon. Wij drinken de wijn van Babylon. Now, preachers, all pastors and preachers advocating it. En ook predikanten die dat voorstaan. Now, therefore, Daarom it is important is het belangrijk that you go to a place where food is served. dat u gaat naar een plek waar u voedsel krijgt, geestelijk. Not where a gospel of lies is served. En niet een evangelie met leugens. Now, coming back to our topic, Terug naar ons onderwerp. we do have some evidence Er zijn verschillende bewijzen that the spirit of prophecy was given through a supernatural power. dat de geest der profetie door supernatuurlijke kracht werd, bovennatuurlijke macht werd gegeven. Some don't believe in the spirit of prophecy, Sommigen geloven niet in de geest der profetie, but that is not based on inconsistencies they have found. maar dat is niet gebaseerd omdat zij hebben gevonden dat iets niet klopte. But that is based on joining the majority that is growing more and more in a belief towards the testimonies. Maar omdat ze de meerderheid volgen die meer en meer ongelovig wordt ten opzichte van de getuigenissen. But not because they went through the evidence. Maar niet omdat zij de bewijzen daarvoor bestudeerden. So, I would like to share here quickly what is some of this evidence. Ik wil een stuk van deze bewijzen met jullie delen. At the beginning of the ministry of Sister White, Aan het begin van het zendingswerk van de roeping van Zuster White, there were some that also wanted to test in unbelief the spirit of prophecy. waren er ook mensen die daar niet in geloofden. So at the time, James White and Sister White were based in Michigan. James en Ellen White waren in Michigan, in Amerika. They were invited to hold some meetings in New York. En ze waren uitgenodigd om een aantal lezingen te houden in New York. And so they went there, En ze gingen daar naartoe. and they were assigned to go to a specific address. En ze zouden naar een specifiek adres gaan. And then the organizer of the meeting, En degene die deze lezingen organiseerde, from one day to the other, said to everybody that will attend the meeting, zei van het ene moment op het andere tegen diegene die deze lezingen zouden bijwonen: we will not go to the address given to James White, we gaan niet naar het adres wat we gegeven hebben aan but we will James go. White. But we will go to Randolph. We zullen naar Randolph gaan. And nobody told anything, only that. Dus die mensen werden ingelicht van die groep om naar die plek te gaan. That night, En James en Ellen White wisten nergens van. that En de night, organisator ook niet verder. that die night, bij Sister hen was. White had a vision of the Lord. Maar die avond, of die nacht, toen had Ellen White een visioen van de Heer. That the next day she should not go to the address they told her. En daarin werd haar gezegd door de Heer: je moet niet naar dit adres gaan, But that she should go to Randolph. maar je moet naar Randolph gaan, naar dat en dat adres. So next day they were preparing to go. De volgende dag maakte ze zich klaar om te gaan. Sister White said to her husband, we go to Randolph. En zuster White zei tegen haar man: wij gaan naar Randolph. And he said, but the address is not in Randolph, it's in another place. Maar hij zegt: nee, maar het adres wat ze ons gegeven hebben is niet in Randolph. And she said, I don't know, the Lord told me we need to go to Randolph. En ze zegt: ik weet het niet, maar de Heer heeft gezegd dat we daar naartoe moeten. Yeah, when the Lord tell you something, he will not explain why. Als de Heer je iets zegt, moet je niet vragen gaan stellen waarom allemaal. Just do it. Doe het gewoon. No explanation. Geen uitleg. Even if you don't understand it,
just do it. Zelfs als je het niet begrijpt, doe het gewoon. Only to him you can give blind obedience. Dus alleen aan de Heer kun je volledige gehoorzaamheid geven. And so they went to Randolph. En zo gingen ze naar Randolph. And everybody was in that building in Randolph, and the building was packed. Iedereen was daar. Iedereen. Het hele huis zat vol. And when they saw coming in the door, they saw Sister White coming in. En toen ze Ellen White binnen zagen komen, And so they asked, how do you know that the meeting was in Randolph and not at the other address? vroegen ze haar, hoe wist u dat de vergadering hier was en niet daar? And so she said, the Lord gave me a vision. En ze zei, de Heer heeft mij dat laten zien in visioen. And nobody knew, and she didn't know that they were trying to trick her. En wat ze niet wist, is dat er meerdere mensen eigenlijk op die manier haar ten val probeerden te brengen. Maar de Heer was hun te slim af. Now, in that meeting, Ja. she was taken off in vision before everybody. In deze specifieke situatie, met al die mensen, werd zij in visioen genomen. And everybody was free to come close by her and examine her. En iedereen kreeg de vrijbrief om dicht bij haar te komen en zelf te checken, te beproeven Now, of het waar was. in one of these occasions, there came a physician, In een van deze dingen kwam er ook een arts, and she was taken off in vision. terwijl zij in visioen genomen was. And as she was taken off in vision, her face was up, looking upwards, Haar gezicht keek omhoog and the physician came to examine her, close by, body to body. en deze arts kwam dicht bij haar om te controleren. And the physician, in his examination, discovered that there was not even one particle of air, of breath in her whole body. En deze arts stelde vast dat zij niet ademde. Totaal niet, dat er geen adem in haar lichaam was. While the vision lasted for 4 hours, En dit visioen duurde 4 uur aan een stuk, without breath. zonder te ademen. And as she was coming off of the vision, En toen zij uit het visioen kwam and then the physician examined when she was coming out of the vision, en de arts haar onderzocht op het moment toen zij uit dit visioen kwam, he said that it was as when a baby is born and is starting to breathe for the first time. en deze arts getuigde ervan en zei, zij ademt net als een pasgeboren baby die zijn eerste ademteug neemt. That is a supernatural power. Dat is supernatuurlijk, bovennatuurlijke macht. So I invite those that don't believe in the spirit of prophecy, Dus ik wil diegenen uitnodigen die niet in de geest der profetie geloven. you need to think for yourself. Om voor jezelf te denken. And you need to go through the evidence. En om de bewijsmaterialen die er zijn zelf door te nemen. Now, only the Holy Ghost power can do something like that. Alleen de kracht van de Heilige Geest kan zoiets doen. Now, there was another time, Er was een andere situatie. some were claiming that Sister White was under mesmerism. Omdat een aantal mensen beweerden dat zij onder mesmerisme was. And one of them said that he was a high-up medium. En deze man die beweerde dat hij een medium was. And that he could bring Sister White out of vision very quickly in no time. Ja, dat hij haar binnen no time uit het visioen zou kunnen halen. So that was pioneer Loboroth describes him as being like a muscular man and high and tall. Deze man, dat was Lofbero, een van de pioniers die daarbij was, die beschreef hem als een hele gespierde en grote gezette man, lang. He was the medium. En hij was het medium. And so James White from the pulpit asked him to come and examine her. En James White nodigde deze arts uit om te checken.
In that hoe het particular zat. occasion, which is in another place, En dit was op een andere plek. she was again taken in vision before the whole crowd. En ook daar werd zij in visioen genomen door de Heer voor het oog van iedereen. The building was large, En het was een groot gebouw. and the muscular man, which was the medium, came over. En deze man, die een medium was, die kwam dus in de richting van Ellen White. And as he was coming towards her, En toen hij dat ondernam om naar haar toe te gaan, he was halfway. en hij was halverwege, And as he was ready to take the next step, he turned backwards. Yeah, but he turned backwards. ja, en hij was om halverwege en hij draaide zich om. He was scared to death. Hij was bang, zonder eind. Hij trilde helemaal. He wanted to flee the building immediately Hij was helemaal bleek en hij wilde direct het gebouw verlaten. with his face as white as pelt. Ja, zijn hele gezicht was bleek. And James White asked him to come and examine her. En James White, die riep hem terug, hé, wacht eens even. And those who were at the back caught him. En mensen die daarachter waren, die zeiden, nou, doe nou wat u hebt gezegd. And urged him to go and examine her. Kom, doe dat nou en onderzoek dat nu, hoe het zit. So he went back. Dus hij ging terug. He examined her. En hij onderzocht haar. He went back again. En hij ging weer terug. And he said, James White asked him, what did you find? What did you see? En James vroeg, en wat heeft u vastgesteld? He was scared to death. En hij was ten dode verschrikt. He said, I don't know, only God knows. And he fled immediately. Hij zegt, God die weet het. Maar he did say that she didn't breathe. Yeah. Hij heeft wel toegegeven dat ze niet ademde. Maar hij zegt, God die weet het. En hij maakte dat hij wegkwam. Because he was a medium, Omdat hij een medium was. and fallen angels dwelling in him, En gevallen engelen dus bij hem zijn. Satan and his medium could not dwell in the presence of God. Satan en zijn engelen konden niet staande blijven in de aanwezigheid van God en hemelse engelen. This is a supernatural power. Dat is bovennatuurlijke macht. So for those who don't believe in the spirit of prophecy, have you gone through the evidence? Voor diegenen die niet geloven in de geest der profetie, heeft u de bewijzen onderzocht. That the spirit of prophecy is the Lord's word. Het is het woord van God. There was another occasion, Er was nog een geval and again with another physician. met nog een arts. She was taken up in vision. Ze werd in visioen genomen And as she was facing upwards, en ze keek naar boven she said, glory to God. en ze zei glorie. Daar En- begon ze altijd mee. Her hands were about this way. Haar handen waren zo. And when you hold your hands this way, En als je handen zo houdt, the physician described de arts beschreef that they could not move her hand 1 inch. ze konden haar hand en arm niet, ja wij zouden zeggen geen centimeter verroeren. Het zat in die positie en ze konden haar daar niet uithalen. Your hand may be stiff, Je hand mag misschien stijf zijn, but you could do this. maar je zou dit kunnen doen. This is why you could not do that. Bij zuster White kon je dat niet doen. They pinched her with a needle, Ze hebben haar geprikt met een naald, not provoking the slightest reaction. maar het veroorzaakte totaal geen reactie. And with a finger, Met een vinger they touched the apple of her eye directly, hebben ze direct de appel van haar oog aangeraakt. not causing the slightest reaction. En het veroorzaakte totaal geen reactie. And so, it's a supernatural power. Het is bovennatuurlijke macht. And there was one time Er was 1 keer in another congregation, in een andere groep a young man prayed
was een jonge man en hij bad in his mind. in zijn gedachten. And he said, Lord, if she be a true prophet, En hij zei in zijn gedachten, Heer, als zij een ware profetes is, let her reprove my father for drinking coffee. laat zij dan mijn vader terechtwijzen over het drinken van koffie. And before the young man said, Amen, En voordat de jonge man amen had gezegd in zijn gedachten, she turned to the father wendde hij zich tot de vader and reproved his son of coffee drinking. en vertelde hem, vermaande hem ten aanzien van het koffiedrinken. De zonde van koffiedrinken. May God bless you. Mogen God u zegenen. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, Lord, we thank you as Yes. in the times of Israel, wij danken u, want net als in de tijden van Israël, you gave them a law and a prophet. heeft u hen altijd de wet en een profeet gegeven. Lord, we thank you now Wij danken u, Heer, because the movement you have raised omdat de beweging die u heeft opgericht, uncovered the law of God. met de wet van God, And also, Lord, you gave us a prophet. en ook, Heer, heeft u ons een profeet geschonken. Lord, we ask you that you help us enjoy the blessings through the spirit of prophecy. Heer, wij bidden u dat we deze zegeningen op prijs mogen stellen die we hebben door de geest der profetie. And that you help us understand that it is not a man or a woman speaking, En dat u ons laat begrijpen dat het niet een man of een vrouw is die spreekt, but it is, Lord, you and your Holy Ghost speaking. maar dat u het bent door uw Heilige Geest. Lord, that the spirit of prophecy, as your word, be authority in doctrine and conflict. En dat uw woord een autoriteit is op gebied van leer en conflicten. The final authority, Lord, to settle questions. Ook de autoriteit, Vader, om iedere geschil of vraag te beantwoorden. And to solve situations. En om situaties op te lossen. Father, help us to walk with thee. Heer, help ons om met u te wandelen. We thank you for the people that came today. Wij danken u voor de mensen die vandaag zijn gekomen. Bless them and their families and their friends. Wilt u hen zegenen en ook hun familie en vrienden. Lord, and that you show them to take your word seriously. Heer, dat u hen laat zien dat ze uw woord serieus mogen nemen. In Jesus' name and for his sake. Wij bidden dat in Jezus' naam.